Dames en heren, als hier wat snel verder met onze receptie. De volgende zin, de vriend van Kas, de eerste, ze nemen zichzelf Kas uit Schoenkraag en veel zal gaan spreken. Sven, derde minuut was. Nou ja, Kas is zo lang, hè. Mega Trends. Ja, dat gedacht. Ja. Nou, veel van Schoenkraag. Ik niet, maar die heb ik net opgeschreven. Ik moet er even via de telefoon lezen. Ik doe het al goed in het besprees. Want dan zei hij Prins Kas de eerste, Halloween. En dat is Beeksa. Maar ik ben niet van Beka. Dus in dit geval Allah, Kas. Allereerste, ik vind het super chic, dat zie je nu eindelijk als prinses. Dat zat er al een paar jaar aan te komen. We hebben al een aantal jaar op de zaterdagavond zitten te wachten totdat ze eindelijk een appje zou sturen dat ze prins zou zweuren. Ja, en dit jaar wordt het eigenlijk zo niet. We herkennen dich via die vriendin Kim. Die heeft zich goed stilgehouden. We hadden niks in de gaten, maar kregen om 22:22 een appje en toen zijn we met een paar man hier naartoe gekomen. De grote lach op die gezicht toen we binnenkwamen. Dan spreken we eens nog een keer over. Veel van de keren toen anderen van ons van Schoenkraag zijn uitgesproken tot hoogheid en prins, zit je daar altijd bij geweest. Daarom vinden we het belangrijk om u nu even te komen feliciteren met het chic jaar. Ondanks ons eigen drukke seizoen. Geniet ervan en een slavebie, dus veel genieten en plezier maken. Allah en Halloween. Ja, beste vriend van Kas, leuk dat je hier Willem gekomen bent. Ik weet niet of je zelf nog wilt zingen. Nee, dat durft niet. Nou, dankjewel dat je weer zit gekomen, Willem. En ja, schöne wasselavond overig. Dankjewel.